Littense is een nij historisch oerwerkrieker. Van de Moon kwam deze bijzondere vindst na een lange reis in Wommels. Want daar wie de officiële oerdracht onder de gemeente. Deze komt uit Dokkenboy bij de Wissel, dat is de kringloopwinkel. En daar hingen ze hem nog op zolder staan en daar konden ze meer mooi broeken. Het nieuwe plak voor het oude oerwerk jouwt zuiver wat een luxe probleem in Littense Radiel. Safvol het circuitoeren binnen de gemeente. Maar hier in Jestewierum komt er. Dit is een oud historisch oerwerk wat net niks meer dingen wordt. En op deze wijze kan het weer een plak krijgen. En deze toer is van de gemeente, dus dan komt het van in het kerken in de orentoer. En dan is het ding bewaren en heeft het een goed plak. Het oerwerk is eind jaren 80 na een restauratie uit een afvalcontainer voor het visken. Nu stier dat ding in de opslag bij oude Friese kerken. En daar heeft geen enkele functie. En hierbij kwam de vraag, kunnen we het hier in Jestewierum net broeken? Nou, ik denk dat je dan een goede invulling hebt voor een oerwerk wat toch ergens staat. De vraag bloot liekwols waar dit historische oerwerk bij komt. En wat dat blikken, dat is net eens en viervoort. Hier, in het circuitoer van Iens, is het oerwerk Jirnlien forthellen en fortsmieten. Om lang omlet weer terug te tikken in Jestewierum.